Hoi iedereen, ik weet jullie kunnen niks zien, maar dit is gewoon een superkorte video. Ik ga mijn YouTube kanaal gewoon verlaten. Ik ga die niet verwijderen, maar gewoon verlaten. Alle giveaways enzovoort. En de video's van dit wegdoen. Misschien een paar video's die commentaars hebben nog gelaten. En dan maak ik een nieuwe YouTube-video. Dan maak ik een nieuwe YouTube-video. YouTube-kanaal. En daarop ga ik Engels spreken. Want meer mensen op YouTube spreken Engels. Dus ik weet nog niet wat het gaat zijn, de namen. Maar ik ga in de description alle namen die ik ken, opschrijven en dan kunnen jullie eruit kiezen. Dag!